mijn lieve Klaartje zoet, maar we zijn er haast. Dan mag je weg uit dit rookhol. Foutje zal ook blij zijn als ze eruit is. Die snakt ook naar een beetje frisse lucht. Lief klein ding, je oogje zit helemaal dicht van de rook, arme stakker. Begrijp je nou hoe iemand voor zijn genoegen de atmosfeer kan bederven met zeegras? Mannen zijn en blijven toch barbaren. Ga je weg! Hoe dan toch, mag jij niet zeggen zulke lelijke dingen. Je bent haast net zo ongemanierd als die meneer. Het is meer dan erg, meneer. Als het u onverschillig laat dat u mij vergiftigt, dan kunt u toch wel een klein beetje medelijden hebben met dat stomme dier. Dat kan niet zeggen om zich te verdedigen. Ik vind anders dat hij aardig van zich afspreekt. Dat beest weet niet wat het zegt, maar u moest weten hoe het hoort. In hoge mate onbeschaafd noem ik het, om in damesgezelschap te roken als een verstopte schoorsteen. En het mooiste van alles is dat u hier helemaal niet roken mag. Dat is een schandaal. Als u die pijp niet onmiddellijk wegdoet, haal ik de conducteur. Dan kan hij meteen die lieveling van u meenemen naar de beestenwagen. Dan ga ik wel in de kooi zitten. Maar pas op als hij tegen mij begint te ratelen, dan zeg ik allemaal lelijke woorden. Kom maar, Klaartje, ga maar mee met het vrouwtje. Wij gaan eens kijken of er ergens anders plaats is. Ik heb geen zin om me langer te laten uitroken. Conducteur. Die dame wou je spreken. Daarmee kan ik u van dienst zijn, dame. Ik begrijp niet dat er geen maatregelen tegen genomen worden. Het is meer dan erg. Het is hoogst ongepast tegenover een dame. Hoogst ongepast. Je bent gewoon aan de heidenen overgeleverd. Zeker, dame, zeker. Maar wat kan ik voor u doen? Ik wens niet langer met deze heer in één coupé te blijven. Oh, niet? Nou, dat is makkelijk te verhelpen. Ik heb hiernaast nog een mooie plaats voor u. Gaat u maar eens even meekijken. Ik heb u toch duidelijk gezegd dat ik niet tegen roken kon? Oh, rookt u niet, dame? Roken? Ik? Tabak en alcohol zijn de meest typische verschijnselen van de degeneratie van onze tijd. Zeker, zeker, dame. En leeft dat konijn dan nog, als u zijn kop heeft afgesneden? Dat mag ik u niet vertellen. Dat is het geheim van de goochelaar. Gaat niet, dame. Huwelijksreis. Dat zou u ook niet leuk gevonden hebben. Ik ben niet getrouwd. Gelukkig. Ik wou dat ik het ook kon zeggen. U ziet het modern hoogschap. Een kunst. Ik spreek er natuurlijk alleen over de ware groten in ons vak. Waartoe ik gelukkig mezelf ook mag rekenen. Voor zover u me nog niet kent, ik ben professor Alberto. Wij gaan maar weer terug, Klaartje. Wat een onmogelijke trein is dat. Kan ik nog iets voor u doen, dame? Goedenavond, mevrouwtje. Ik wist wel dat u niet buiten me kon. Ik heb nou een tabakkie. Moet je toch eens even ruiken, Klaartje? Zo. Zo. Moordenaar. Moordenaar. Laat die trein stoppen. Laat die trein stoppen. Met alle genoegen. 1, 2... Hé, wat gek is dat? Er is hier toch geen station? Zeker iets gebeurd? Hier is aan de noodrem getrokken. Niemand mag deze wagon verlaten. Ja, direct. Eerst een papegaai. Als ze maar geen ongeluk heeft gekregen. Laten we er het beste van hopen, dame. Hebt u soms aan de noodrem getrokken? Deze meneer heeft een papegaai uit het venster gegooid. Wat is er dan gebeurd? Ik heb op verzoek van deze dame aan de noodrem getrokken. Op verzoek van deze dame? Ja, ze heeft mijn papegaai eruit gegooid en toen ik haar pijp. En hebt u daarom de trein laten stoppen? Dan moet ik tegen u alle twee procesverbaal opmaken. Hoe heet u, meneer? Daar zit hij. Waar dan? Klaartje. Houdt u me toch niet vast? Helpt u me toch liever? Uw naam, alsjeblieft. Klaartje! Klaartje!
Je hoeft u niet zo te schreeuwen. En uw achternaam? Dat mankeert er nog maar aan. Dan kunnen we de hele rommel weer gaan uitzoeken. Rommel? Wilt u eraan denken, juffrouw, dat ik kunstenaar ben en dat wij Geel zo ook? Tja, dan geef ik het op. Oh, u bent deskundige. Weet u niets? Nou, dat is dood eenvoudig. Je moet het beest lokken. Lonnen! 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 Wanneer bent u geboren? Kan er geen van al die mannen in een boom klimmen? Ik zal die papegaai wel even voor u halen, mevrouw. Denk aan je nieuwe broek. Tja, wees voorzichtig, Tarzan. We hebben geen tijd meer te verliezen. Alle passagiers instappen. Wanneer bent u geboren? Ik had het maar. Daar is ze nog gebleven. Als u niet durft zeggen hoe oud u bent, schrijft u het dan op. Daar is ze. En voor mijn part kan ze daar blijven tot ze aan ons weegt. Wie niet ogenblikkelijk instapt, kan gaan lopen. Eén ogenblikje, conducteur. Ik zal u laten zien wat met hypnose bij dieren te bereiken is. Ik zal je nu brengen onder de macht van mijn wil. Je voelt je ogen zwaar worden. Je wilt slapen, diep slapen. Je vleugels zijn als lood. Nu slaap je. Hou je bek. Dat is geen medium. Zo, nou is het afgelopen. Hé, dat mag niet. Niet schieten, niet schieten. Dat wordt een plensbui. Ik heb geen zin om me voor dat onbeschaamde beest nat te laten regenen. Klaartje. Klaartje. Voor Maastricht en Eindhoven overstappen. Truier. Truier. Wilt u misschien van mijn koffers afblijven? Zou ik dan liever de kooi nemen? Daar blijft u helemaal vanaf. En dan draag ik de koffers. Mijn moeder heeft altijd gezegd, je moet vriendelijk zijn tegen alle dames. Heus, ik ben keurig opgevoed. Conducteur, hoe laat hebben we aansluiting naar Eindhoven? Die is bepaald al weg. We hebben 20 minuten vertraging. En wanneer gaat er de volgende? Hé! Ik zou blij zijn op het thuis. Dat kan nog wel even duren, mevrouw. We hebben de aansluiting gemist. Hoe laat kunnen we dan nu weg? Ik zal eens even gaan informeren. Nou, bij wie? Ik heb niemand hier gezien. Dat ziet eruit als een wachtkamer. Breng die bagage naar binnen, juffrouw. Ik zal die koffers van u wel meenemen. U hebt ook geen gemakkelijke baas. Nee, dat zeker niet. Ik ben pas 3 dagen bij hem, maar ik heb er nou al mijn bekomst van. Wat deed u dan vroeger? Was in de schoenenwinkel. En toen kon ik dit baantje krijgen. Meneer Gertsen zei, het was zo goed om door te zagen. Omdat ik zo slank ben. Kijk eens. Wat griezelig. Heel aardig. Leek me geweldig. Reizen en trekken en avonturen. Dat dacht ik tenminste. Nou. Wat een ongezellige boel. Hier is ook al niemand. Vreselijk is het hier. Wat een hok. Er is toch zeker wel een betere wachtkamer? Hier blijf ik niet. Beslist niet. Vindt u niet aardig? Ik wel. Gezellig kacheltje. Stromend water. Welvoorziene bar. Het is weer eens wat anders. En als we lang blijven, dan kunnen we daar een kaartje leggen. U bent heel geestig. Maar het is uw schuld dat we hier moeten wachten. Mijn schuld? Haha. U hebt gezegd dat ik de trein moest laten stoppen. Goedenavond.
Wat komt u hier allemaal doen? Niks, we wachten op de trein. Hoe laat komt die? Er komt vanavond geen trein meer. Morgenochtend om 8 uur. Komt er vanavond geen trein meer? Waarom komen we dan hier vandaan? Zeg eens, chef, kunnen we geen extra trein krijgen? Zeker, meneer. Dan moet u zelf een schriftelijke aanvraag indienen bij de hoofddirectie. Mijn dienst is om voor vandaag. Dan nemen we maar een taxi. Die zijn hier niet te krijgen, meneer. Staat er voor mij geen auto te wachten? Ik ben dokter Lohman. En meneer Van Dongen zou zijn wagen sturen. Oh, dan komt u natuurlijk voor zijn zuster, die... Ja, en kunt u dan niet even telefoneren om een auto? Er is hier toch wel telefoon? Jawel, maar alleen voor dienstgesprekken. Dan moet u voor deze keer maar eens een uitzondering maken. Belt u dan ook meneer Van Dongen even op en zeg hem dat ik hier op hem wacht. Ik zal kijken of het gaat. Wat een onguur gezicht heeft die man. Hoe kunt u het zeggen? Ik vind het juist een heel gezellige baas. Een vlotte babbelaar. Ik wou dat u niet zo grappig was, meneer. Ik ben doodernstig, meneer. Weet u dat ik door uw schuld morgen niet op tijd een voorstelling kan beginnen? En zomaar zonder repetitie moet werken op een vreemd toneel? En met de nieuwe assistenten? Oh, voor zo'n grootmeester als u is dat toch geen bezwaar? Zeker niet als de assistente zo charmant is. Dank u wel. Charmant, charmant. Wat heb ik dan charmant? Handig moet ze zijn. Nou, ik zou wel eens iemand willen zien die in 3 dagen beter ingewerkt was dan ik. Met al die draadjes en veertjes en elastiekjes en al die goochelrommel. Hoe noemt u dat, juffrouw? Nou, goed. Instrumenten, apparaten. En kan het gestolen worden. Kalm aan, meneer Hokuspokus. Vervelende snotneus. Als je nou je kwebbel niet houdt, dan leg ik je over mijn knie. Je hangt me nou lang de keel uit. Meneer de humorist. Wat hebt u toch tegen me? Ik heb u toch niets gedaan? Wat zegt u ervan, jonge dame? Ik ben geen jonge dame. Ik ben een getrouwde vrouw. En als u misschien tegen mij beginnen wilt, dan waarschuw ik u vooruit. Dat is mijn man. Ja, inderdaad. Sinds vanmorgen. Ik kan geen verbinding krijgen. Nou, wat doen we nou? Moeten we er ergens slapen? Is er geen hotel in de buurt? Nee. Maar verderop is er wel een boerderij. Nou, dan gaan we daar naartoe. Hoe ver is dat zowat? Half uurtje. Half uur? Met dat weer en met al die koffers? Ik denk er niet aan. Woont u hier niet ergens in de buurt? Ik woon nog veel verder. Ik ga met de fiets. Maar ik heb hier dichtbij toch een groot gebouw gezien. Oh, ja, dat is een oude fabriek. Staat helemaal onder water. Dan stel ik voor dat we maar rustig hier blijven. Er is hier zo'n geanimeerde stemming. We kennen elkaar nu zo'n beetje en hebben elkaar leren waarderen. Niet waar, mevrouwtje? Als u hier ook blijft, dan ga ik nog liever het eind door de regen lopen. Ja, er zal toch wel niets anders op zitten. Want hier blijven kunt u niet. Ik moet gaan sluiten, dames en heren. Maar meneer, u kunt ons toch niet op straat zetten? Ik ga er niet uit, zolang het regent. Ik kan er niets aan doen, mevrouw. Ik heb mijn instructies. En als u niet vrijwillig gaat, dan zal ik u moeten verwijderen. Ja, maar dat gaat zomaar niet. Mijn man is er ook nog. Ik geloof ook niet dat u met geweld veel zou bereiken. J'y suis, j'y reste. We laten ons niet wegpesten. We kunnen hier toch nog wel even blijven tot het droog wordt. Nou, als u het dan met alle geweld wil. Verantwoord. Meneer, hebt u dan nog nooit van het station hier gehoord? Nee, dan voor bijzonders niet. Pluis. Het spookt hier. Spoken? Zie je wel, ik heb al direct gevoeld dat er iets vreemds was. Schei uit met je onzin, man. Ja, noemt u het maar onzin. Ik heb er meer zo gekend. Vraag u de dokter maar eens. Die dame die u behandelt, die wou het eerst ook niet geloven. Dat heeft ze moeten bezuren. Voor geen geld van de wereld blijf ik 's nachts hier. En zeker niet vanavond. Wie spookt er hier dan? Was-echte geesten? Heerlijk. Misschien kan ik wel contact krijgen met Columbus. Ik heb toch altijd willen weten of dat een gekookt eitje was of niet. Net iets uit het boek. Spoken. Kun je er niet wat meer van vertellen? Nee, meneer. En zeker niet als er dames bij zijn. Oh, meneer, vertelt u maar gerust. Ik ben een getrouwde vrouw. Nou, als u het dan per se wil. Maar, vandaag, net 20 jaar geleden, was er hier in de buurt kermis. Er was toen een groot gezelschap, mensen uit de stad, en die hadden een extra trein genomen om 's avonds terug te gaan. Dat was de enige trein die hier 's nachts ooit gelopen heeft. Op het station hier was toen een zekere Hein Kok als chef. En die moest die avond blijven om de brug, verderop, langs de lijn, dicht te draaien als de trein langskwam.
In de loods, hiernaast, is nog het rad waarmee het gebeurde. Het zal 12 uur geweest zijn. Toen werd die Hein Kok opgebeld dat de trein eraan kwam. Hij heeft toen nog geantwoord dat hij de brug meteen zou sluiten. Dat zijn zijn laatste woorden geweest. En toen? Toen is hij naar het rad gegaan om de brug dicht te draaien. En opeens zakte hij in elkaar. Hartverlammen. Daar hebben ze hem gevonden. En zijn lamp hield hij vast. Die brandde nog. Wat griezelig. Wat er daarna gebeurde was nog veel erger. Opeens kwam de trein in volle vaart aan. En de brug stond open. De oude Mulder, die stond op de machine. En die moet gevoeld hebben dat er iets niet in de haak was. Want op het laatste moment heeft hij nog geremd. Je kon het gillen van de remmen. Kilometers ver horen. En toen opeens een geweldige slag. Zijn er veel mensen bij verongelukt? 13. Ze zijn daar in de wachtkamer neergelegd. Ik wil hier weg. Ik wil niet in die kamer met die lijken blijven. Laten we hier vandaan gaan. Alsjeblieft, laten we weggaan. Ja, dat is nou allemaal wel heel erg luguber, maar er zijn mij spoken beloofd. En als ik die niet krijg, dan zal ik mijn beklag doen bij de directie. Dat mensen is stijf van de zenuwen. Laten we nou maar liever mee ophouden. Waarachtig niet. Ik heb recht op spoken. Ja, spot u er maar mee. Maar als u vannacht hier blijft, dan zal u wel anders piepen. Wie spookt er dan eigenlijk? De oude Mulder. Die komt met de spooktrein. De spooktrein? Wat voor een spooktrein? Een trein die nergens vertrekt en nergens aankomt. Er lopen hier 's nachts geen treinen. En toch. Vaak gaan 's nachts opeens de klok zijn. En dan hoor je duidelijk de trein aankomen. Met de remmen aan. En je ziet ook het vuur van de locomotief. Maar wie er te dichtbij komt, die blijft op slag. Dood. Laatst nog een landloper hier op het station. Ik heb hem nog gewaarschuwd. Hij is toch blijven kijken. En de volgende dag lag hij daar, dood. Zijn ze hier allemaal zo bijgelovig? En de geest van de oude Mulder, die verschijnt op het perron. En die loopt op en neer. En die zwaait met zijn rode lantaarn. En dan zingt hij. En wie zingt dan de tweede stem? Ach man, loop toch rond met die onzin. Ja, ik kan er ook aardig op losvliegen, maar zoals jij, nee. U hoeft het niet te geloven, meneer. Maar ik geloof het wel. En als u een goede raad van me wil aannemen. Als u vannacht de klokseinen hoort. En u hoort de trein remmen. Ga er dan niet naar kijken. Want dan kon het wel eens lelijk met u aflopen. Goeienacht. Dat is het sterkste verhaal dat ik ooit gehoord heb. Nou, dat weet ik nog zo net niet. Die man gelooft het. Dat zag je toch duidelijk? Ik dacht dat je zo van avonturen hield. Je bent toch niet bang? Nou, mijn gemak voel ik me niet. Maar bang ben ik ook niet. Want dan moet ik altijd gillen. Wat zegt u ervan, dokter? Tja, ik weet het niet. Er gebeuren inderdaad vaak vreemde dingen. U moest als dokter meer gezond verstand hebben. Wij doktoren staan ieder moment voor raadselen, meneer. Dus, je komt er niet altijd met de wetenschap. Er zijn tussen hemel en aarde nog heel wat dingen die wij niet kunnen verklaren. Als je zo dikwijls als wij tegenover de dood komt te staan. Dat herinnert mij aan een ware geschiedenis die ik zelf beleefd heb. Ik ben een blauwe maandag student geweest. En in die tijd op de een of andere manier verzeild geraakt in een snijzaal. Meneer, houdt u nou op met uw waanzin. Wacht u nou even, direct mag u lachen. In die snijzaal dan ben ik in slaap gevallen. Ofschoon ik moet toegeven dat de omgeving daarvoor niet de minste aanleiding gaf. Ik wou dat je er nog zat. Ik zat niet, ik lag. Toen ik wakker werd, was het nacht.
Het was 11 uur. Maar je kon toch alles zien, want het was volle maan. De geraamten stonden netjes in het gelid langs de muur. Meneer, u gedraagt zich misselijk. Eén van die geraamten komt op mij af. Steeds dichterbij. Zo, ik wou schreeuwen, maar ik kon niet. En net toen ik dacht dat hij bij mijn keel wil grijpen, weet u wat er toen gebeurde? Toen ging hij touwtje springen. Als het nou maar uit is. Nog lang niet. Want toen, plotseling... hoorde ik een vreemd geluid. Hier ergens is het. Wilt u eens even kijken, mevrouw? Het lekt. Doodgewone regendruppels. Gelukkig. Ik dacht dat het de hartslag van de oude Mulder was. Als zijn hart nog zo slaan kon, dan was hij nog zo dood niet. Dat is waar. Daar zou ik nog nooit aan gedacht hebben. Dames en heren, u zult thans horen en beleven de huiveringwekkende geschiedenis van den spooktrein. Het stuk speelt in een donkere grafkelder. De personen zijn jong en oude geesten van beiderlei kunnen. Nou is hij helemaal stapel. Ja, maar dat zijn kop er niet tussen zat. Nou meneer, een beetje minder kan ook wel. Dat is allemaal broodmeid. Dames en heren, de voorstelling gaat beginnen. Ik ben de dode Hein Kok, de geest van de stationschef van Valkenraad. Gestorven op een zoveravond als ambtenaar in functie bij de uitoefening van mijn plicht. Aangenaam. Aangenaam. Ik ben Weilen de machinist Mulder. Momenteel zonder betrekking. Wat doet u tegenwoordig? Ik trek steeds maar rond, omdat ik in deze koude kelder geen rust vinden kan. Praat me er niet van. Hoe vaak heb ik al om centrale verwarming geschreven? Nul op het rekest. Ik heb al wintervoeten. En dan bent u nog wel zo dun gekleed. Niks hoor. Ik heb er een heel dik jegertje onder. Schandelijk. Schandelijk. Die man lakt nog een ongeluk uit. Wacht u ook op de spooktrein? Natuurlijk. We gaan toch vannacht met een heel stelletje naar Valkenrade? Daar moeten we om 12 uur voorbij rijden. Om de remmen te laten knarsen. Ik knars vannacht niet. Ik fluit. Ja, nou zou ik er maar mee ophouden, meneer. Het is nou wel iets. Je hoort in een gesteer. Kan ik van u een introductie krijgen? De dames hier zijn al zenuwachtig genoeg. En u maakt het voortdurend erger. Hoe kunnen ze daar nou zenuwachtig van zijn? Je hebt me doodgelachen. Ik was juist wat afleiding bezorgen. Mensen overlaten als ik u was. Dames en heren, ik ben graag bereid u enige van mijn experimenten te laten zien. Wat denk jij ervan, Mieke? Ik vind dat je er erg moe uitziet, schat. Zullen we maar niet liever proberen hiernaast een hoekje te maken? Dan nemen we de plates mee. Ja, dat is eigenlijk beter. Laten we proberen een paar uur te slapen. Spoken of geen Ik spoken? wil me natuurlijk niet opdringen. Van spoken hoeven jullie je trouwens niks aan te trekken. Die zijn meestal heel discreet. Nou, wel te rusten dan. Goeienacht allemaal. Voel aankomen dat ik vannacht geen oog dicht zal doen. Oh, dus u weet al dat ik zo hartstochtelijk snurk? Maar als het erg wordt, fluit u maar, dan hou ik direct op. Gaat u alsjeblieft een andere plaats opzoeken. Ik heb nu werkelijk last genoeg van u gehad. Mogelijk, maar toch zal ik vannacht snurkend over u waken. Erop en eronder, 1, 2, 3, 4. Erop en eronder, 1, 2, 3, 4. Erop en eronder, 1, 2, 3, 4. Wat doet u toch gek met uw handen, meneer Gerritsen? Professor Alberto. Goed, professor. Wat doet u?
Ieder kunstenaar moet voortdurend aan zijn techniek werken, juffrouw. Eén lenige hand in ons vak is meer waard dan 10 assistenten. Erop of eronder, 1, 2, 3, 4. Erop of eronder, 1, 2, 3. Begint u er maar niet aan, juffrouw. U leert het toch nooit. Zo, kindje. Slaap maar lekker. Wel te rusten, hoor. Wel te rusten, mami. Andy. Ja, lieveling. Heb jij ook altijd zo het land gehad aan papegaaien? Vroeger niet, maar ik zou ze nou allemaal wel kunnen vermoorden. Wel te rusten, kindje. Eddie. Ja, schat. Ben jij bang voor spoken? Ach, onzin. Als je er een ziet, dan roep je me maar. Die ellendige beesten gunnen je ook al geen nachtrust. Mieke. Ja, mami? Die afschuwelijke paraplubak van oom Henk moesten we toch maar gaan ruilen. Wat is dat? Een mug. Dat was niets. Het raampje is naar beneden gevallen. Hoe je zou hier krankzinnig worden. Het is niet om uit te houden. Wat is er dan voor bijzonders? Het is toch allemaal heel gewoon? Ja, voor u misschien. Maar als de spooktrein straks komt, Dan kunnen we misschien wel meerijden. Het is weer eens wat anders. Daar is hij al! Zwarte kat. Nou gaat het mis. Ik ben bang dat het afgelopen is. Ja, hij kan hier niet blijven liggen. Wacht, daar misschien.
die lamp stijf vast. Ik kan zijn hand niet loskrijgen. De lamp. De lamp. Wat is er? Herinner je je dat niet? De lamp hield hij vast. Die brandde nog. Ja, dat is waar. Het is wel heel vreemd. Neemt u de dames maar mee naar hiernaast. Ik zal zien of ik toch niet iemand kan opbellen. Dat hoeft niet meer. Hij is dood. Hallo, hallo. Er staat geen stroom op het toestel. Is er ergens een draad los? U kunt allemaal doen wat u verkiest, maar ik blijf hier niet vannacht. Onder geen enkele voorwaarde. Maakt u zich toch niet zo nerveus? Ja, u hebt gemakkelijk praten. U bent die dingen misschien gewoon, maar ik kan er niet tegen. Het is tenslotte iets heel natuurlijks. Al zijn de omstandigheden dan misschien een beetje vreemd. Ja, maar u is toch dokter? U moest toch begrijpen dat als ik hier vannacht blijf, dat ik dan krankzinnig word? Hoe moeten we die nacht doorkomen? Dames en heren, ik wil me niet opdringen. Maar ik zou kans zien u allemaal zo bezig te houden dat u die hele geschiedenis vergeet. Ja, het is misschien nog de verstandigste oplossing. Van slapen komt niets. En we kunnen toch niet weg in het noodweer. Mevrouw, haalt u eens de koffer met de kleine illusies. De dames en heren moeten me een ogenblik tijd geven om het te prepareren. Ik ben anders niet aan nachtwerk. U leert hier met die juffrouw. Als op ons kunt opgedaan, dan mogen wij niet twijfelen. Wie heeft er op u een beroep te verkopen? Zoiets heb ik tenminste nog nooit beleefd. Wat ik u heren berust uitsluitend op de lenigheid van de vingers en natuurlijk op een paar voorbereidingen. U hoeft dus niet te denken dat er hier geesten zijn die me helpen. Die zijn er trouwens helemaal. Nou, daar ben ik nog niet zo zeker van. Wat is dat? En er kon niet getelefoneerd worden. Het signaal van de trein. Daar. Daar staat iemand. Wie is daar? Spook van 80 kilo. En dat probeert de telefoon te repareren. De draad was doorgesneden. Dat was die onmogelijke kerel weer. Waarom waarschuwt u niet? U maakt de mensen hier doodsbang. Dat spijt me dan heel erg, maar ik wil die draad repareren. Waarvoor moet u de telefoon dan gebruiken? Ik wil de melkboer opbellen dat ik morgenochtend niets nodig heb. Dokter, komt u gauw. Er is iemand flauw gevallen. Dat hebt u nog van uw aardigheden. Is er hier water? Cognac is misschien beter. Hier, drinkt u maar eens. Wat is dat? Cognac. Sterke drank? Nee, meneer, dat drink ik niet. Een paar slokjes maar. Nee, ik wil geen alcohol. Principieel niet. Ja, maar u moet het beschouwen als medicijn. Nou, een heel klein beetje dan. Neemt u nog een beetje. Het zal u goed doen. Ja, een klein slokje dan nog. Ik hoor muziek. Radio. Als de dames en heren nu weer een ogenblikje willen opletten, dan kan de voorstelling verder gaan. U ziet, dames en heren, dit is een doodgewoon dienblad, niet geprepareerd. Meestal u waar. Laat u dat blad eens aan het publiek zien. Nou, dank aan de knop. Ik had onlangs het voorrecht hetzelfde experiment te mogen vertonen aan zijn koninklijke hoogheid de Shah van Bahrain. Dat was een reiziger in sigaretten. Ik hoop dat de dames en heren me dit kleine incident niet willen kwalijk nemen. En vraag thans uw aandacht
voor een nieuw experiment waarvoor ik eerst een paar benodigdheden zal moeten opzoeken. Een ogenblikje, dames en heren. Hoe gaat het met de patiënten? Al wat opgeknapt? Dat goedje smaakt afschuwelijk. Maar ik geloof wel dat het helpt. Niet slecht voor een beginneling. Ze is zeker een flessenkindje. Als ze er maar niet wat van krijgt. Ik krijg er in ieder geval niets meer van. Nou, wat zou u denken van een dutje? Hm? Daar denk ik geen seconde aan. In de eerste plaats begin ik me veel beter te voelen. En bovendien wil ik de voorstelling niet missen. Ik wil professor Alberto assisteren. Nou, niet lastig worden, kleine meid. Zitten blijven, hoor. Oh, mijn lieve zwaarkop. Voller is hoe mijn hart klopt. Oh, mijn lieve grullebol. Maak mijn hele hoofd op. En dat heb ik zien aankomen. Kapitein, waarom slingert het schip zo? Het stormt en de golven golven. Waarom staat dit station midden op de zee? Daar is het niet zo stoffig, liefje. Laat ze hier maar wat gaan slapen. Je hebt zeker geen slaapliedje nodig, hè, liefje? Oh, professor Gerritsen. Dames en heren, ik zal u dan een experiment laten zien dat buiten mij niemand vertoont. Mag ik iemand uit het geachte publiek verzoeken een kaart uit dit spel te willen trekken? Ik placeer nu dit hele spel in de loop van dit pistool en zal dan schieten op die deur. De getrokken kaart zal daar verschijnen. Welke kaart heeft u voor getrokken? Schoppenvrouw. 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 Verschijn. Is al voorbij? Ik ben toch niet te laat? Hij moet vannacht komen. Wat doet u hier, juffrouw Van Dongen? Maar u raakt zo helemaal overstuur. Kijkt u mij eens aan. Kent u mij nog? Dokter Lohman. Ja, maakt u zich maar niet ongerust. Dit is de patiënte voor wie ik hier gekomen ben. Ik ben niet ziek. Ik weet heel goed wat ik zeg en wat ik doe. Maar niemand kan me beletten de trein te zien. U niet, dokter. En mijn broer ook niet. Geen macht ter wereld. Ze hebben alles gedaan om me vast te houden. Ze hebben me opgesloten. Ze hebben me achterna gezeten. Waar is hij? Hij wil me weghalen. Bergen jullie me toch? Daar komt een auto aan. Die stopt hier voor de deur. Die kan ons misschien meenemen. Er stapt iemand uit. Die komt hierheen. Dat is hij. Dat is hij. Hij komt me weghalen, maar ik wil hier blijven. Maar niemand wil u toch iets doen, juffrouw Van Dongen? Gelukkig dat ik je bij tijds gevonden heb. Ik had je zo verboden het huis uit te gaan. Wees nou verstandig en ga meteen mee. Ik kan niet meegaan. Dat weet je toch. Ik moet hier blijven. Ik moet de trein zien. Ik zeg het toch voor je eigen bestwil. Als je hier blijft, wordt het nog veel erger met je. Dat weet ik wel. Het kan me niet schelen. Ik blijf hier. Je gaat mee onmiddellijk, begrijp je? Helpen jullie me toch? Helpen jullie me toch? Laat mij eens met haar praten. Geeft toch niks of je met haar praat. Als het niet goed schiks gaat, dan maar kwaad schiks. Als die dame het nou leuk vindt om hier te blijven, waarom mag ze dat dan niet? Dat is mijn zaak, meneer. Maar wat doet u eigenlijk allemaal hier? Ach, schei uit, meneer. We hebben door dat heerschap daar de laatste aansluiting gemist. En moeten nu wachten tot morgenochtend. Maar u wilt toch niet vannacht blijven? Ach, u is natuurlijk vreemd hier. Ja, maar Barends had u toch moeten vertellen. Dat heeft hij ook gedaan. We weten alles. Kent u die Barendse goed? Ja. Hoezo? Wat is er met hem? Hij is dood. Dood? Eerst heeft hij nog gewoon met ons gepraat. En even later is hij in elkaar gezakt. Bij het rad. In de loods. We hebben hem hiernaast neergelegd. Ik weet het. Ik begrijp het. Ik wil aan toe. Ik begrijp er niets van. Daar heeft hij gelegen. En nou is hij weg. Dat bestaat niet, meneer. Lijkt hem toch niet verdwijnen? Houd u alsjeblieft op met dat verhaal. De zuster is toch al helemaal van streek.
Ja, als u het niet gelooft, vraagt u hier de dokter dan maar. Zullen wij eens op het perron gaan kijken? Zal je voorzichtig zijn, Eddie? Wat zegt u ervan, dokter? Ik moet u eerlijk zeggen, voor mij is het ook onverklaarbaar. Maar ik weet het. Het was Barendse niet. Anders lag hij hier nog wel. Het was de geest van die andere man. Van Henk Kok. Dan weet ik zeker dat de trein komt. Wees u toch kalm. Heus, die zaak zal wel opgelost worden. De deur is op slot. En daarnet was hij nog open. Tja, nou begrijp ik er ook niets meer van. Waar is die man? Direct zal je hem zien. Voor op de machine. Naast de oude Mulder. We moesten haar maar meenemen, zo gaat het niet langer. Blijf al op! Rustig maar, u hoeft niet mee te gaan. Laat haar maar met rust. Die trein komt toch niet en dan is het misschien juist goed voor haar. We kunnen toch niet de hele nacht hier blijven? Gaat u nou maar naar huis, ik zal wel op haar passen. Nee, dan... Dat is een hotel zo wat 10 minuten rijden hier vandaan. Dank u wel, meneer. Nog niet de moeite waard. Een van de heren kan toch wel chaufferen? Dat kan ik wel. Tja, wat moeten we nou met die tante beginnen? Wat is wakker? Zus? Ze slaapt als een marmot. Dan moeten we hem morgenochtend maar laten afhalen. Wordt die dame bij u? Tot op zekere hoogte. Ja, ze voelde zich niet goed en toen heeft ze wat cognac gedronken. Maar ik ben bang dat het een beetje te veel was. Is ze dan... Volkomen. Ik ga eens naar die auto kijken. Dat helpt me toch niet. Het is hier zo vreemd. Ik zie overal ogen. Ogen die me aanstaren. Kijk toch niet zo naar me. Ik ben niet gek. Waar komt het aan? De trein. Hoort u wel, dokter? Nee. Dat is de auto die u hoort. Van onderen. Spijt me, ik kon er niets aan doen. Wat is er aan de hand? De wagen zit in de sloot. Meneer gaat vol gas op de achteruit. Ik dacht dat u chaufferen kon. Dat dacht ik ook. Ja, laat u die wagen nou maar staan, die krijgt u er toch niet uit. Ik zal morgen wel iemand sturen. Er zit niets anders op dan dat u gaat lopen. Lopen? Nee, dan blijven we maar liever hier. Trouwens, het begint toch alweer te regenen ook. Wat kan er gebeurd zijn? Dan komen ze weer aan, ze komen terug. Lijkt wel of hij het expres doet. Hallo, hallo. Jullie zijn toch niet kwaad op me? Ja, dat kan de beste gebeuren. Ik moest die wagen toch keren? Ik vind het ook heus niet zo leuk. Laten we maar weer naar binnen gaan. Een ogenblikje. Ik wou je onder 4 ogen spreken. Wat doet u ineens plechtig? Dat had ik niet van u verwacht. Er zullen vannacht nog wel meer dingen gebeuren die u niet verwacht had. Begint u dan ook in die spooktreingeschiedenis te geloven? Nee, dat niet. Nou, dan wat wilt u dan eigenlijk? Dat, als er iets gebeurt, u zich onder mijn leiding stelt. U meent het. U is nogal het juiste type om leiding te geven. Dat zou u kunnen meevallen. Neemt u in ieder geval dit. En doet u straks precies wat ik u zeg. Dat hangt ervan af. Bovendien als ambtenaar ter secretarie heb ik betrekkelijk weinig verstand van vuurwapenen. Mooi. Dan kan ik dus op u rekenen. Denk erom, tegen niemand een woord. Ook niet tegen uw vrouw. Aha. Wat doet u hier? Wat moet dat met die revolver? U gaat toch niet schieten? Misschien wel. Ik dacht wel dat u wat in uw schild voerde. Maar ik zou maar geen stomme streek uithalen, want het eind is toch altijd de gevangenis. Dat moet u mij vertellen. Daar ben ik als kind in huis. Mooie boel is dat. Wie bent u eigenlijk?
Achterneefje van Al Capone. Fijne familie. En er zijn heel wat politieagenten bang voor me. Heb je gehoord? Van die bankroof in Den Haag? En de juwelenzaak in Utrecht? Nou en? Daar ben ik bij betrokken geweest. Maar denk erom, je weet van niks. Tuurlijk. Op mij kan je rekenen. Waarom luistert u niet naar me? Direct zal het te laat zijn. Nog een paar minuten. Ik hoor dat hij dichtbij is. Ik hoor de remmen knassen. Duidelijk. Steeds duidelijker. En als ik hem gezien heb, dan moet ik sterven. Iedereen die me ziet, die moet sterven. Dan gaan jullie toch weg? Horen jullie dan niets? Luister dan toch. Dadelijk zal hij hier zijn. En dan is het afgelopen met iedereen. Verstaan jullie? Met iedereen. Ik moet hier blijven met jullie. Ga toch weg, ga toch weg. U hoeft niet bang te zijn, juffrouw. Er komt geen trein. Ah! 12 uur, 417, 33. Pardon meneer, dat hou ik. Ik verzamel telegrammen van spook. Ach, zorgt u toch dat die mensen hier weggaan. Het is toch duidelijk dat hier iets niet in Den Haag is? Inderdaad, dat is duidelijk. Maar juist daarom willen we graag blijven. U kunt hier eenvoudig niet blijven. Je moet hier weg, allemaal. Valt me niet in. Ik ben veel te nieuwsgierig. Ik vind het beter dat wij gaan, zolang het nog mogelijk is. Ik geloof dat de dokter gelijk heeft, Eddie. Ik ben het helemaal met je eens. Ga jij maar vooruit en neem de anderen mee. En jij dan? Ik moet hier nog iets doen. Wat is er dan, Eddie? Wat moet je doen? Er zijn dingen die een man zelfs niet aan zijn vrouw vertellen kan. Maar ik weet het. Meneer, gaat u nou weg of niet? Maak nou wakker. De signalen! Horen jullie dat niet? De trein! En nu meteen weg. Vooruit. Ik hou u niet tegen. En nu er ook uit. We moeten de jongen meenemen. In zijn eigen belang. Ik blijf hier en daarmee uit. Toe, Eddie, vertel me nou. Wat is er aan de hand? Lieveling, ik wou dat ik het zelf wist. Opschieten, vooruit. Dat gaat niet, heren. Daar protesteer ik tegen. Laat u die meneer los, of anders gebeuren er ongelukken. Doe, sukkel, waar heb je die revolver nou? Terug. Weg van die deur. Nu is het te laat. Te laat. Het begint pas. Blijf hier. U krijgt een ongeluk. Laat los. Ga weg. Hier blijven, zeg ik. Eddie, bemoei je er niet mee. Julia. Julia. Hallo, hallo. Bericht voor post 320. 320. 320. Hier inspecteur Dammers. Iedereen moet zich gereed houden voor onmiddellijk optreden. Hallo, hallo. Iedereen hier gereed. Afstand van station 250 meter. Na het waarschuwingsschot onmiddellijk aanvallen. Mij bijzonderheden melden.
Waarom? Nog meer mensen. Duidelijk. De geest van de machinist! De geest van de machinist! Help hem toch. Loslaten. Of verschieten. Vooruit, jongens. Vooruit, maak met je weg. Kom. Vooruit, een beetje voet pakken. Voet pakken dan toch. Vooruit, voet pakken. Wat is er toch aan de hand? Ach, wat, wees toch kalm. De suffers dachten dat ze hem te pakken konden krijgen. Post 320, post 320. De omsingeling is voltooid. Stuiten op machinegeweren. We willen traangasbommen gebruiken. Hallo, hallo. Kunt u instructies geven? Ophouden met schieten. Straks komen verder instructies. Goed, wegrijden. Zo vlug mogelijk. Hallo, hallo. Zijn jullie krankzinnig? Waarom laten jullie die trein wegrijden? En waarom wordt er niet meer geschoten? Dat zijn uw eigen instructies, collega. Wou je beweren? Want welke idioot heeft... Ben jij dat geweest? Ik dacht, u hebt toch... Is er geen middel om die trein vast te houden? Dus jij wou een misdadiger aan zijn gerechte straf onttrekken? Ik wou toch helpen? Eddie! Hallo, hallo. U kunt die trein misschien nog op doodspoor brengen. Haalt u direct wissel 2 open. We gaan er met de motoren heen. Wat is daarin? Onderdelen van machinegeweren. In die kisten ook. Dat was allemaal opgeslagen in die oude fabriek, verderop. En het werd hier in de loods gebracht door die onderaardse gang. Daar. En dan opgeladen en verder vervoerd met de spooktrein. Oh, daarvoor hebben ze dat verhaal verzonnen. Verzonnen niet. De legende bestond al. En ze hebben er handig gebruik van gemaakt. Ook om ons weg te krijgen vanavond. Ik dank u nog wel voor uw medewerking. Had u daar geen vakmensen voor kunnen nemen? Zeker wel. Maar dan hadden de smokkelaars het gemerkt. We hebben de wissel omgezet. We moeten met die terug. We hebben het in de gaten. Terug naar de wissel. Zo, waarde heer. Ben je weer in het land der levenden? Och, meneer. Kan u mij dan niet buiten houden? Ik heb er helemaal geen kwaad in gezien. En als je dan voor elk transport 100 gulden krijgt. Dan heb jij voor 100 gulden ook die Wiersma vermoord? Ik heb niemand vermoord, meneer. Ik ken helemaal geen Wiersma. Die ken je wel. Die landloper, die hier doodgevonden is. Die wist te veel. Ik heb het niet gedaan, meneer. Had ik maar nooit het geld aangenomen. Het is allemaal de schuld van die meneer Van Dongen. Mij heeft u ook nooit gezegd waar het om ging. Dan blijft u nou maar kalm. U kunt het toch niet helpen. Mens, houd toch op met die komedie.
Let u er een beetje op dat die doodonschuldige juffrouw niet wegwandelt. Zo, dat is goed afgelopen. Nou krijgen ze ons niet meer te pakken. Hallo, hallo. We hebben de wissel omgegooid. Ze rijden nu weer op het hoofdspoor. Die trein mag niet doorrijden. Dadelijk kruist de D-trein van Luik. Deze lijn, 1 kilometer of 10 hier vandaan. Hou hem vast. Draai de brug open. U moet me even helpen. Vooruit, duwen! Laat het rad los. Oh! Weg! Of ik schiet! Eddie, Ja, schat. zou je die revolver niet hier laten? Voor alle zekerheid. U mag hem wel houden. Als aandenken. Ik geloof heus niet dat we aan deze nacht een aandenken nodig hebben. En als glansnummer zal professor Alberto u vertonen het schot met de kaarten. Waarmee hij is een bende uiterst gevaarlijke misdadigers heeft onschadelijk gemaakt. Je moet maar lef hebben. U kunt naar een andere betrekking omzien, juffrouw. Het zal vanavond de laatste keer zijn dat ik u doorzaag. Misschien wil je wel bij mij assistente worden. Nou, wat denk je ervan? Oh, daar is de trein eindelijk. Nou zullen we die papegaai toch moeten wekken. Juffrouw! Juffrouw! Word eens wakker! Daar is de trein! Trein? Wat voor een trein? Oh ja, lieve help, het is al licht. Heb ik al die tijd geslapen? En ik was nog wel zo bang gisteravond. Gelukkig maar dat er niets bijzonders gebeurd is.